Vanuit het Deltaplan Digitalisering Fries Erfgoed zijn enorme collecties gedigitaliseerd. Naast het digitaliseren is een van de doelen om deze digitale informatie als linked open data beschikbaar te stellen. Maar hoe werkt dit nou? Historisch erfgoed, zoals bijvoorbeeld aktes, openbare juridische stukken, informatie over kunstenaars, foto's en bijvoorbeeld films, worden gedigitaliseerd. Bijvoorbeeld door er digitale foto's van te maken of oude filmrollen om te zetten naar digitale video. De digitale informatie wordt vervolgens duurzaam opgeslagen in de daarvoor bestemde systemen en voorzien van metadata. Voordat de informatie uit systemen koppelbaar en open is, moet het worden getransformeerd naar een afgesproken datastandaard. In dit geval het EDM, dat is het European Data Model. Dit transformatieproces verloopt grotendeels automatisch door een in het ECHOS-project ontwikkelde digitale wasstraat. Zodra de data uit de eigen organisatiesystemen gewassen is, komt het beschikbaar als gestandaardiseerde EDM-data in de zogenaamde data lake. Iedere organisatie transformeert haar data vanuit de eigen systemen naar deze data lake. Zo maakt bijvoorbeeld het Fries Museum de collectie schilderijen en gegevens over schilders beschikbaar. Het Museum Drachten heeft tekeningen. Het Fries Filmarchief mooie oude films. De Museumfederatie heeft informatie over kunstenaars. De Omroep heeft veel video, audio en bijvoorbeeld historische nieuwsberichten. En de Friese Academie bijvoorbeeld de topografische kaarten. Zodra we alle data gestandaardiseerd beschikbaar hebben, komen we in de laatste fase van de creatie van één Friese collectie, namelijk het koppelen van data. De meeste gegevenssets zijn standaard niet volledig genoeg om de verbinding te vinden. Zo weten we van een schilder uit de set van het Fries Museum nog te weinig om automatisch te kunnen koppelen aan een geboorteakte van Tresor. Of is er van een oude film niet altijd goed beschreven of het bijvoorbeeld Winsum in Friesland of Winsum in Groningen betreft. We moeten de datasets dus verrijken om koppelingen te realiseren, al dan niet automatisch. Hier ligt een interessante, maar tevens complexe taak. Uiteindelijk willen we naar linked open data om zodoende te komen tot één Friese collectie waar het fantastisch grasduinen is omdat gegevens in hun context gelinkt zijn en je via een plaatje van bijvoorbeeld een mooie oude auto opeens bij een prachtig schilderij uitkomt omdat de schilder de vader blijkt te zijn van de bestuurder. En dat is waar we naartoe willen.